Dag, hoe is het met u? Wat goed u weer te zien. Het is leuk om u weer te zien. Fijn dat u weer bent. Dank u wel. Koning Willem-Alexander was vandaag op 2 plekken in Parkstad. Na de middag begon de korte tour bij het Vista College in Heerlen. Daar sprak de koning onder andere met studenten van Vista, de Zuidhogeschool en de Universiteit Maastricht. Dag, goedemiddag. Hoe is het met u? Goed u weer te zien. Na Heerlen ging de koning naar Boston Scientific in Kerkrade. Dat bedrijf verstuurt sinds 2005 zo'n 16.000 medische artikelen naar 8.000 ziekenhuizen en zorginstellingen. Het bezoek in Heerlen en Kerkrade stond in het teken van het samenwerkingsverband Medlands Parkstad. Ja, het Medlands verhaal is natuurlijk de samenwerking die wij hebben samen met nog een aantal collega's van ons, zoals Medtronic, Abbott en Doc Morris. En daarnaast zitten we met de gemeentes van Kerkrade, Heerlen en Landgraaf en de Universiteit van Maastricht, de Hogeschool Zuid en het Vista College. En dat is een samenwerkingsverband waarbij wij eigenlijk Parkstad wat steviger op de kaart willen zetten en willen kijken hoe dat we hier de medtech kunnen laten groeien. Zoveel technologie in huis, zoveel medische specialisatie. Is het dan niet een beetje wrang dat het niet mogelijk is om een voorwaardig ziekenhuis in Parkstad te onderhouden? Nou ja, strikvraag. Ja, dat is een strikvraag. Ja, natuurlijk, we zitten daar. Voor ons is dat natuurlijk iets te ver van ons af, maar natuurlijk, wij proberen natuurlijk daar ook in te lobbyen zo goed en zo kwaad als dat mogelijk is. Goeiedag. Hallo. Hallo, goeiedag. Een van de gesprekken in Kerkrade ging over de zware ziekte waarmee Nick Schild te maken kreeg tijdens zijn werk als ambulancebroeder toen hij besmet raakte door corona. Toen kwam ik op de IC terecht. Lang aan de beademing gelegen in het Rijnstaten ziekenhuis. Toen ik wakker werd na een maand had ik veel zenuwschade in mijn benen. Critical illness, polyneuropathie, wat je veel ziet bij mensen die langdurig op de IC hebben gelegen. Ik kon daarna niet meer lopen. Veel in Klimmendaal geweest om te revalideren, maar helaas zonder succes. Totdat ik geweest werd op dokter Kallewaard, de dokter van het pijnteam in Rijnstaten. En die zei van, Boston Scientific heeft een uitstekend apparaat, een neurostimulator. En die wil ik graag implanteren bij je. En dan garandeer ik je dat je na 2 maanden weer je werk kunt doen en je leven terug hebt. Maar we moeten daar wel toestemming voor vragen aan de verzekeraar, want het zit nog niet in het verzekeringspakket. Helaas heeft de verzekeraar geen toestemming gegeven. En ik kon zelf de operatie niet bekostigen. En toen zei mijn werkgever, de VRGZ in Nijmegen, waar ik voor werk, de Veiligheidsregio Gelderland-Zuid. Je hebt in de eerste periode samen met je collega's je leven op spel gezet om mensen te redden. En het enige wat je nu gaat doen, je gaat naar het Rijnstaten ziekenhuis en laat ze ons de rekening maar sturen. Want wij betalen je operatie. En 2 weken later ben ik geopereerd. 'S Morgens ben ik in een rolstoel letterlijk naar het ziekenhuis gebracht door mevrouw. En 's avonds om 5 uur liep ik het ziekenhuis weer uit. Niet zoals dat ik nu loop, maar ik kon wel weer lopen. En inderdaad 2 maanden later kon ik mijn werk weer doen en had ik mijn leven terug. Ik heb het verhaal aan de koning mogen vertellen en daar ben ik trots op. En ik ben er trots op dat Boston mij weer op de benen heeft gezet. En dat ik hier mag staan. Dankjewel. Nou zegt u nou niet vergeten hoor. Zo mee te maken. Ja.